Nou, dit is mijn mancave en daar bewaar ik al mijn mooiste schatten, zeg maar. Al mijn mooiste vondsten die ik in de jaren gevonden heb. Ik hou ervan als het iets haast en du wist het verhaal erachter. Vind je bijvoorbeeld een speeltje of een gasp, dan wil ik echt graag weten van waar dat bij kwam en van waar het wie en hoe dat er terug is kwam. En daar, nou ja, had ik dat verhaal dan haast, maar ja, dan is het eigenlijk compleet. Ik ben nu 16. Ik doe het vanaf mijn 8e. Ik kreeg op mijn jekje een metaaldetector van mijn ouders, omdat ik zo wat van geschiedenis had en zo. En zo ben ik wel eens in een weekend bijvoorbeeld met mijn huidwesten ziek in. En nou, wie heel standaard vond ik een paar bier op mijn blikjes en zo. Nou, ik vond dat prachtig. Want ik hier altijd al in de hal van ja, ik wil een skat vinden. Het mooiste is gewoon, het is altijd een verrassing wat je vindt. De ene dag dan denk je van ja, ik vind niks en ik zie maar gewoon, ik zie wel wat ik vind. En dan komt thuis met de boezem vol met muntjes en knoopjes en gaspen, nou ja, zo. Sowieso 1 keer in de week ben ik op pad. En als ik meer tijd heb, ja, dan 2-3 keer in de week. Een duit. De eerste. Het is gelukkig geen troep. Tje, in 1 keer goed man. De groen wordt netjes terug. Soms haast dagen, weken en soms zelfs maanden als niks vindt. Ja, daar mag je eigenlijk een beetje heen zien. Dan mag je denken van de volgende keer kom ik 2 keer zo terug. En ja, dan vind je misschien wel wat. Dit klinkt als nog een, ik hoop het. Maar dat had ik nog net eerder zou meemaken. Meestal is het aan het eind van de dag dat je wat leuks vindt. Nou ja, dit zijn standaard duitjes. Een musketkogel. Ja, dat kan van nou 1800 wezen tot 1900. Maar dit is een zegelloodje. Dit zijn altijd wel leuke vondsten. Je moet me vaker mooi. Ja. Ja, dan vis nou eens wat moois. Ja, ik ben wel trots op mijn huid dat er dit zaalje voor mij mooi maken had. Want ja, hoor zie ik dit al uit mijn kamer gaan maken, dat past er nooit. Als ik aan nog meer spul vind en ik ben nog lang net van plan om te stappen, ja, dan zal ik toch wel een keer uitbreiden maken. En ja, dan maak ik wel smeek om mijn huid van ja, maak ik een stukje van het hak of zo erbij gaan. Maar ja, voorlopig maak ik het nog even maar doen. Het mooiste wat ik hier heb, van oorlogsmateriaal vind ik het zakmes het mooiste. Een Canadees zakmes, de Romeinse Balteus, die ik vond heb. Het is een zwaardkoppel. De haast staat de riem en de haast de schede waar het zwaard in kan. En die schede die zit mij deze knop vast onder de riem. En deze is ruim 2000 jaar oud en ja, dat is dan wel een skofje. Nou ja, hier heb ik mijn handje geholpen, dat kan ik zien. Hier, dat is helemaal beschadigd. Dat kan ze wel weer mooi meidje, maar toch, het is wel schande dat dat zij is gebeurd. En ja, ik dacht dat is een hulsje, dat is maar zo'n denkje, er komt er zij iets uit. Dus ik skep er zo dwars doorheen. Ja, ja dat vond ik wel sneu, maar ja. Ik wil met het laatste let een meidje, een professional. En dat ik hem dan uiteindelijk naar het Fries Museum of zo kan brengen. Om te zeggen van ja, wil je hem misschien in bruiklijn hebben, dat zou ik wel heel mooi vinden. Dat gewoon zij iets bijzonders daar leidt en dat ik dat dan voel heb.